als ich sagte, ich kann een goede nodig voor jullie, wenn je in de potes zijn, hier zo in Novidel Durango, hier komen wat spelers, wat mannen van Tepic, van de Huichol-mensen, dat zijn van de Indianen, door zo'n boy. Die komen hier zo en met een nodig geven, wat du ook hebt in de mission. En ook voor ons te zingen. Dat hier zich zo schijnt, die zingen op Spanisch, ook worden vielleicht wat leider zingen Huichol. Dat hier zich sehr schijnt, sehr interessant, maar ik dat niet kon verstaan. En ik wil jullie sehr hier aanladen, komt uit, vrijdags nu den 26. September, vrijdag, wordt het klok 8 uur aanvangen bij Missionskerk in Blomhof. Zinund uur klok 7 en klok in Novidel bij Monte de Sion. Daar wordt het ook zijn. Daar worden een beetje zeugnis geven, ook zingen. Hier zo bij Missionskerk vrijdag, daar worden zingen, ook wat met een bericht zijn en wat du in de mission ook hebt. Zodat in Zinund, als tot Monte de Sion in Novidel, klok 7. En zondag Samarius worden die ook nog weer een bericht geven in Novidel, Monte de Sion, klok 11 Samarius. En dan waren klok 7 uur. Santo, Santo, Santo es el Señor, poderoso para siempre reinar. So, ik wil je zeggen, aanladen, komt harchen, dat hier zich zeer schijn, zeer interessant wordt, zing dan ik. Yeah.